voor het eerst dat we deze grootschalige operatie doen, is natuurlijk ook omdat het een historisch gegeven is. Dat er na 33 jaar weer een troonswisseling gaat plaatsvinden. We hebben het predicaat sinds 1953. Ja, en de kleur oranje, dat is evident, want het gaat om een nieuwe koning en een nieuwe koningin die we straks gaan krijgen. Dus het krijgt ook zelfs een klein kroontje op onze verpakking. We brengen een hele bijzondere verpakking uit, een oranje verpakking. Aroma rood wordt tijdelijk oranje. 3 miljoen stuks die in de schappen zullen staan. En we hebben 4 hele bijzondere koningslepeltjes en koninginnenlepeltjes op de markt gebracht. 400 jaar geleden waren het de Nederlandse handelsreizigers die in China een zeer verfijnde zwarte thee ontdekten van Pecco. Die hebben ze toen aangeboden aan het Huis van Oranje en daarmee kreeg de naam Oranje Pecco. Die thee inspireerde ons tot het introduceren van Pickwick Dutch Tea Blend. En die kronen we nu tot King's Classic. En daarnaast zal Pickwick Dutch Grey gekroond worden tot Queen's Classic. Vanaf april liggen ze in de winkel. Ik vind het erg leuk dat Pickwick er op deze manier aandacht aan besteedt aan de troonswissel. Voor mij heeft het een heel grote associatie met het Koningshuis. En dat we op deze manier ook in mijn werk wordt herinnerd, dat vind ik gewoon heel erg leuk.